Maandagmiddag zijn we weggegaan, want slecht weer was. En toen maandagnacht, kwamen we erachter, omdat we hoorden gemiauw, zeg maar. En toen zat hij op de spoelmachine, onder de bak. Daar kwamen we die kat tegen. Dus dat was maandagnacht was dat. We verwerken daar de vis, zeg maar. En op die spoelmachine, dat is gewoon niet een veilig plekje. Dus ja, die wouden we er graag weg hebben. Dus toen hebben we met de stok heel voorzichtig eraf gedrukt, zeg maar. Maar toen sprong hij aan dek. Kwam er ook net een grote golf, dus ja, we dachten, die is weg. Maar ja, toen later zegt de skipper van, hij zit op de bak. Dus toen zat hij boven op de bak. Hij was aan de zijkant bij die touwen omhoog geklommen. En toen zat hij op de bak. Dus toen heb ik die trekker op, heb ik hem daar afgehaald. En toen heb ik hem in het voorpiekje neergelegd. Op de krib. En daar heeft hij gewoon de hele week gehuisd, zeg maar. Hij is wel heel klein. Het beestje was helemaal verkleumd en koud en nat. Het was nog steeds slecht weer, dus daar had ik geen moeite mee om te pakken. We hebben onbeperkt vis en katten zijn gek op vis. Dus eerst vingen we van die kleine haringjes. Dus die hebben we eerst gegeven. Maar ja, we hadden ook niet verwacht dat er zoveel media-aandacht kwam. Dus ja, dan ga je wat extra op dat beestje letten. En ja, toen ben ik mijn wijtjes gaan fileren en die koken. En hebben die aan hem gegeven. Iedere keer dat wij onder de bak kwamen, dan kwam hij uit zijn schoolplekje weg, zeg maar, zat hij naar ons te kijken. En naarmate de week vorderde, dan ging hij ook op zijn rug leggen te spelen. En als je onder de bak kwam, dan kwam hij naar je toe en kopjes geven. Dus dat was even goed nog wel leuk ook. Hij gaat nog eerst naar Leeuwarden toe. En daar wordt gekeken of hij wat markeert en zo en of alles goed is. En dan met 2 weken, dan heeft mijn vrouw het zo, die wil hem dan ophalen. Dan hebben we er 3. Ik was er al bang voor, want de eerste dagen had ik ook niks gezegd. Kinderen wilden hem ook graag hebben, hoor. Maar ja, op Facebook, dat leest zij ook vanzelf, dus toen heb ik een berichtje gedaan en ze wilden hem graag hebben. Heb ik mijn moeder trouwens ook gevraagd, hoor. Ik hoop dat mijn moeder hem dan neemt eigenlijk. En die wou hem ook wel hebben. Maar ja, dan moet ik hem wel bij mijn vrouw en de kinderen weg zien te houden. Het was wel leuk, dat, hij is weg, hij hoort er een beetje bij, zeg maar. Ja, op de deur is iedereen een beetje stoer, maar op het laatste grote kerels ook poes, poes, poes onder de bak lopen te schreeuwen. Dan weet je wel dat het toch wat met de mannen doet. Kattenbakkie, jongen! Kattenbakkie? Ja, kom maar. Nou, kom maar. Hé, schatje. Zit er voor en op weer? Hij heeft nog nooit zoveel vis gehad. Poesje zegt bedankt voor alle zorgen. Hij was ook zindelijk, hè?